Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is woensdag 1 april 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Familie Santoki opent condolence en rouwmomenten voor publiek. De familie van de overleden oud-president Chan Santoki en de VHP hebben met diepe droefheid het heengaan van hun dierbare echtgenoot, vader, grootvader, oom en partijvoorzitter bekendgemaakt. In een gezamenlijke verklaring benadrukken zij dat Suriname een toegewijde leider verliest, een man van principes en een grote zoon van het land. Zijn inzet, kracht en verbondenheid met de samenleving zullen volgens hen blijven voortleven in de harten van velen. De familie spreekt van een groot verlies en stelt dat de dienst aan het volk eeuwig is. Ramdin herdenkt Santoki. Blijvende indruk in regio. De Organisatie van Amerikaanse Staten heeft medeleven betuigd na het overlijden van oud-president Chandrika Persat Santoki. OAS-secretaris-generaal Albert Ramdin noemt hem een toegewijde publieke dienaar en een standvastige pleitbezorger voor democratie en ontwikkeling in de Amerika's. In een verklaring op X schreef Ramdin dat Santoki tijdens zijn presidentschap een belangrijke rol heeft gespeeld bij het herstel van de Surinaamse economie en het versterken van de internationale positie van het land. Ook benadrukt hij dat de voormalig president zich consequent inzette voor dialoog, samenwerking en regionale eenheid. Volgens Ramdin heeft Santoki met zijn leiderschap en integriteit niet alleen in Suriname, maar ook daarbuiten een blijvende indruk achtergelaten. Transportkosten Suriname stegen ondanks lage inflatie in februari. De druk op transportkosten in Suriname neemt opnieuw toe, ondanks een relatief lage algemene maandinflatie. Uit de nieuwste cijfers van het Algemeen Bureau voor de Statistiek blijkt dat vooral de transportgerelateerde uitgaven in februari 2026 opnieuw zijn gestegen, met directe gevolgen voor de bredere economie. De kosten voor onderhoud en reparatie van transportmiddelen namen in februari met 2,3% toe ten opzichte van een maand eerder. Daarmee behoort deze categorie tot de sterkste stijgers binnen de totale uitgaven. Volgens het Statistiekbureau wijst dit op aanhoudende prijsdruk in de transportsector, die zich ook doorvertaalt naar andere sectoren, aangezien transport een belangrijke rol speelt in de prijsopbouw van goederen en diensten. VS-diplomaat bezoekt ministerie RO en bespreekt samenwerking en wetgeving. Paul Watzlawick, tijdelijk zaakgelastigde van de Verenigde Staten in Suriname, heeft maandag 30 maart een kennismakingsbezoek gebracht aan minister Michaela Huur van de regionale ontwikkeling. Tijdens het gesprek zijn verschillende beleidsgebieden van het ministerie besproken. Huur gaf daarbij een toelichting op de directoraten en de belangrijkste prioriteiten binnen het beleid. Onder meer het decentralisatieproces en de voortgang van wetgeving rond collectieve rechten van inheems en tribale volken kwamen aan. De Amerikaanse diplomaat benadrukte het belang van duidelijke wetgeving, met het oog op zekerheid voor investeerders. Ook de grenskwestie tussen Suriname en Frans-Guyana werd besproken. Beide partijen gaven aan dat de afronding van dit vraagstuk voordelen biedt voor beide landen. Dodelijk verkeersongeval in Paramaribo. Man komt om bij botsing. In de vroege ochtend van woensdag 1 april is een 29-jarige bromfietser om het leven gekomen bij een aanrijding op de Kusawijnenstraat, ter hoogte van de Duisburglaan. Rond 4 uur in de ochtend kreeg de politie van Bureau Flora een melding van een verkeersongeval. Ter plaatse troffen agenten het slachtoffer bewusteloos aan op het wegdek. Ondanks spoedeisende hulp overleed de man ter plekke aan zijn verwondingen. Uit voorlopig politieonderzoek blijkt dat beide bestuurders in dezelfde richting reden, vanuit Latour richting de Koppenhamestraat. De automobiliste stopte op de rijbaan
en reed vervolgens achteruit om iemand langs de weg een lift te geven. Daarbij werd de bromfietser, die vermoedelijk met hoge snelheid reed, geraakt door de achterkant van het voertuig. Door de klap liep hij fatale verwondingen op. Golflegende Woods trekt zich terug en gaat in behandeling na auto-ongeluk. Golfgrootheid Tiger Woods trekt zich voorlopig terug uit de golfsport en zegt dat hij in behandeling gaat om zich te concentreren op zijn gezondheid. Die beslissing volgt enkele dagen nadat de 50-jarige Amerikaan vorige week vrijdag betrokken was geraakt bij een auto-ongeluk. Ik begreep de ernst van de situatie waarin ik zit, zei de golfer op social media. Ik doe voor een bepaalde tijd een stap terug om hulp te zoeken en mij te concentreren op mijn gezondheid. Dat is nodig om prioriteit te geven aan mijn welzijn en te werken aan blijvend herstel. Woods werd opgepakt op verdenking van rijden onder invloed, maar alcohol werd bij een blastest niet aangetroffen. Excuses Gattuso aan treurend Italië na mislopen WK. Italië en bondscoach Gennaro Gattuso hebben het zwaar met het mislopen van het WK voetbal. Dinsdag verloren de Italiën met penalties van Bosnië en Herzegovina, waardoor Italië als viervoudig wereldkampioen voor de derde keer op rij niet op het WK zal spelen. Weer een historische nederlaag, weer een mislukking, viel de ochtend na de nederlaag te lezen in de Italiaanse sportkrant La Gazzetta dello Sport. Een nachtmerrie, noemt televisieomroep Rai Uno het. Gattuso bood na afloop zijn excuses aan voor de uitschakeling en wilde nog niet over zijn toekomst als bondscoach praten. Nederlandse verdediger uit topcompetitie kan interland carrière met Suriname vergeten. Danilo Duque zal in de toekomst niet uitkomen voor het nationale elftal van Suriname, zo meldt ESPN woensdagmiddag. De Rotterdamse verdediger van Union Berlin moet deze interlanddroom uit zijn hoofd zetten. De Surinaamse voetbalbond was lang bezig met het speelgerechtheid krijgen van Duque. De verdediger van Union Berlin wilde zelf graag voor Suriname spelen, maar werd door FIFA niet speelgerechtig verklaard. Volgens ESPN heeft nu ook het aanvechten van deze beslissing bij het CAS niet opgeleverd. Duque kwam in het verleden uit voor Jong Oranje. Toen hij voor het laatst in actie kwam voor het beloften-elftal van Nederland, was hij nog niet in het bezit van zijn Surinaamse paspoort. Daarom is het overstappen naar een andere bond niet mogelijk. Historische WK-plaatsing. DR Congo zorgt voor bijzonder overheidsbesluit. De Democratische Republiek Congo wist zich door een 1-0 overwinning op Jamaica voor het eerst in 52 jaar te plaatsen voor het WK. Dat succes werd uitbundig gevierd en leverde zowel schitterende beelden als een opmerkelijk besluit van de regering. Congo moest in de nacht van dinsdag op woensdag afrekenen met Jamaica, dat eerder Nieuw-Caledonië in de halve finale van de play-offs met 0-1 had verslagen. In eigen huis had Congo aan 90 minuten niet genoeg, maar in de verlenging sloeg het team alsnog toe 1-0. Bondscoach Argentinië komt met duidelijke statement over Lionel Messi. Argentinië-bondscoach Lionel Scaloni komt met een gedurfde voorspelling en denkt dat Lionel Messi de historische mijlpaal van 1000 doelpunten in zijn carrière zou kunnen bereiken. Dit zegt de bondscoach in een persmoment na het gewonnen doel met Zambia 5-0, dat afgelopen dinsdagnacht gespeeld werd. Messi zou de 1000 doelpunten kunnen halen, begint de 47-jarige bondscoach, die na het laatste fluitsignaal de loftrompet steekt over de absolute wereldster. De voormalig aanvaller van FC Barcelona heeft momenteel 913 doelpunten op zijn naam staan, waardoor Scaloni denkt dat Messi snel het doel kan bereiken. Hij heeft eerder in 1 jaar meer dan 90 goals gemaakt, dus hij heeft het in zich. Hoewel Scaloni achter zijn woorden staat, komt de Argentijnse trainer met een kleine nuance. We zullen wel moeten afwachten hoe lang Messi nog gaat spelen. Hij moet natuurlijk zelf door willen gaan.
Toch denkt de bondscoach dat Messi nog altijd